Eindelijk aangekomen. Marie, hoop weet gewoon wie weet dat het is. Ik ga hier naar een speciale kameraad toe, dat heet Geer Oog. En ik heb al heel veel dingen met hem gedaan, maar we gaan eens even kijken of er me hier überhaupt binnen ligt. Olaf, heb ze dat ooit gezien? Geen belly en een dingkeur. Helemaal niks. Helemaal niks. Laat hem hier komen, maar weet je wat we doen? Kind ze dat er een muntje wordt? Achterom is kermis. Ga je met? Jongen. Ja, kom binnen. Ah, Volske. En kameraad. Ja. Heb je boodschappen gedaan? Ja, maar je had me gebeld. Wat is nou eigenlijk de bedoeling? Wat ga je nou maken? Ik wil dus gaan maken eigenlijk wat asperges, dat eet altijd in Limburg op dit moment. Maar niet op de klassieke manier met ham, maar met een beetje zalm. Ook niet zo heel apart, maar met spinazie erbij. En die combinatie is wel lekker. Dus het is simpel, maar hartstikke lekker. Maar hoe heb je eigenlijk ook geleerd? Je steeds toch normaal in de rechtbank of niet? Ja, dat is nog, ik kan het ook wel zeggen, naartoe gewoon. Ja, dat ga nog een putje gekookt. Kom, we gaan het challenge doen, dat is een beetje eens beginnen, want dan hebben we allemaal goed op het eerste meneer. Lekker flesje wien, dat gaan we dadelijk drinken, dat kan maar uit. Ja, zeker. Ik zet het even neer of vastjes. Helemaal zo. Het chalkje, dat gaat toch gebeuren, er hoeft geen eigen chalk. Ik vind wel dat je hier een grote keuken hebt volgens. Ja. Is dat een hobby van dich of zo? Nou, weet je, het is eigenlijk voorgekomen uit het feit dat ik wie ik klaar word met boeven geen geld meer had om een keuken te kopen. Okay. En dan kan je het goed staal kopen en dan is dat veel makkelijker. Want die keukens tegenwoordig, die kosten geld. Ja. En dit is allemaal tweedehands. De afzuigkap hebben we zelf gemaakt. Dus eigenlijk is het heel veel tweedehands wat die stuit en niks nieuws. Hoe gaan we met beginnen, jong? Nou, we gaan beginnen met de erwtjes op te zetten. Want, oh ja, die had ik vanmorgen altijd gezeld hoor. Dat heb ik gedaan. Dan gaan we sowieso met beginnen. Dan maken we het water warm voor de asperges. Dan maken we het water warm voor de eitjes, want we doen er natuurlijk ook een eitje bij. Zullen we het zacht pocheren of zeggen we koken het hard? Ik geloof het helemaal een ding over. Ik geloof me ook helemaal verrassen van die kookkunsten. Ja, maar het moet niet te moeilijk weer, want de kiezer moet ook kunnen. Ja, maar onze gast heeft waarschijnlijk, ik ga nog niet zeggen wat het is, maar hij heeft waarschijnlijk het leefschat helle eitjes. Het is een harde jongen die gewoon, zeg maar, niet van het half gekookte huid, de huid echt van doorzetten en kracht. Dus ik denk dat we voor de harde eitjes gaan vandaag. Dat maakt het voor ons bijzonder gemakkelijk. In die spinazie, dat doe ik wel. Moet ik niet vergeten, daar doen we een klein beetje knoflook in. Dat is bijzonder lekker en meestal vergeet ik dat. En dan denk je, terwijl ik zit te eten, had ik nu toch maar een beetje knoflook erin gedaan. We hebben hier, Tom, je hebt een mooie zalm metgenomen, fantastisch. Echt een mooie zalm. Ik weet dat vele zalmen van de leefde nog hier. Ah, top zalmpje. Echt, de zalm heeft geen haasje, maar dit is eigenlijk toch wel wat ze bij kabeljauws zeggen, het middenstukje, eigenlijk toch het haasje van de zalm. Super top. Dit is nog een stukje, dus we hebben in ieder geval genoeg. Oh, er komen veel gasten zo bekijken. We hebben hier het asperges, die moeten we verschillen natuurlijk. We hebben hier spinazie, jonge spinazie. En eigenlijk moeten we, en we hebben hier het peepuitjes verbieden zalm. En eigenlijk moeten we even het kastje achter gedillen gaan halen. Moment, Olaf zit erachter. Olaf, kom, dat is boete. Hey Fons, wat hebben ze die allemaal staan, jong? Ja, dat is mijn kast waar ik de kleine groenten in maak, de kleine kruiden in teel. Zoals inderdaad majoraan, dille, citroenmelissen,
en dat soort dingen. Ja, maar dat heeft toch niet eerder gewone mens zo gaat. Ja, maar Zo'n luxe. dat is wel lekker bij de zalm, hè. Super lekker. Ja, dat snap ik wel, maar... Hier pak je van die dillentakjes, kijk. Aha. Dat zijn voor allemaal met verse dillen, dat is super top. Je staat niet te geloven, zeg. Maar ja, dat kun je ook gewoon in de winkel gaan kopen, hè, Fons. Nou wel, maar dat is dan toch anders van smaak. Ja, hier het verse peterselie erbij zo, dat is ook wel lekker. Blad peterselie, beetje zo. Maar netjes doen, hè. Wel, dat is goed. Ik kan nog een bier doen. Nou, we zijn een beetje aan het wisselen op dit moment. Ja, ik zie het. Hier staan de tomaatjes, hè. Ja, die zijn staan eraan te komen. Bijzonder tomaatjes, nee, gewoon rode. Het zijn sowieso rode tomaten, maar dat hebben ze gewoon van die blauwe tomaten. Deze zijn ertussenin. We beginnen met de aardappeltjes op te zetten, want die hebben De aardappeltjes, die hebben voor fijn gescheld. Lekker. inmiddels, dit is een gerecht voor 4 personen. Hoppa. Vervolgens, het wel een beetje zout erbij doen natuurlijk. Hoort dat zo? Bij aardappels doen we altijd een beetje zout. Oké. Niet te gek veel. Ja, dan ben je zeggen ze zout. Ja, dat is een vreemd taaltje. Ik zie het wel eens op TV11. Dan doen ze in een garagist dan onderhalt en onderhoud en onderhaat. En, Ja, maar dat is zo. Ja, Eerder stad, eerder streek en in Limburg zijn eigen dialect. en En dat moet er ook gaan. zo even het pannetje opzetten voor de asperges. Dat water laat ik gewoon alvast koken. Gooi je heel veel zout in, dat gaan we niet opeten, dat gaat dadelijk weg. Ho, dan werd het nog wel gezouten, niet? Ja zeker, flink zouten. Maar Loester is gierig opgeeft dadelijk. In dit kookprogramma Ton Kokbier Toes. Hoef je geen zorgen te maken, in klein keuken is het ook. En je hoeft niet speciaal in de specerijen tuin te hebben en weet ik allemaal wat de man niet eet. Ik vind dat het eenvoudig ook is. Maar, daar komen we straks op. Oh, maar je zult zien, het is uitermate eenvoudig wat we maken. Ja, dat geloof ik. En eenvoud is absoluut het lekkerste. Ja, maar eenvoud is zorgen ook de smaak van de voor eten, hè, eitjes, Fons? Je moet zorgen voor goede ingrediënten. Ja, en daar hebben we zich voor gezorgd. Dus als ze niet goed zijn, is het niet gedaan. Maar eigenlijk, Fons, is eenvoud in de keuken wel het beste, hè? Absoluut. Wat ik eigenlijk altijd vind bij zalm, Fons, dat is als het bezeerd door baks werd het breuk. Ja, maar dan wil ik hem ook niet echt bakken. Ik wil hem als het ware stomen. Oké. In aluminiumfolie. Zo. Oh, dat is behoorlijk, het hoor. Ja. De rest is voor de sashimi. Dus die komen wel eens gasten en die moeten dan Snel gaan gaat eten. hebben. En dan heb je altijd wel gehad. Ja, dan lees ze mij dat net Achteraan. brengen. Ja, dat is dan een keer zo. Afgegooid ook dat wordt van alles op de boer. Maar we zijn er niet weg vanavond, hè? Tom. Nee. Dus het kan zijn dat we vanavond de sashimi nog maken. Dat zal even zo doen. Kijk, Hey, Regio. kijk. Goed dat je er bent. Tom? We zijn nog niet klaar, we liggen wat in de vertraging. Ja, hij heeft weer iemand. Is dat de gast van dit? Dat is Regio. Regio Vrede. Is met Roda door de Eredivisie gepromoveerd dit jaar. En ik denk dat is een goede reden om Regio's te vragen om eens te komen vertellen over zien. Ik ga van weer van Noord-Hollands. Nog een Regio van Stuit-Limburg. Nee? Ik praat wel geen Limburgs. Ik zou het wel kunnen proberen, maar het zou niet klinken. Maar ik versta het wel. Maar je hebt er zo lang gevoetbald bij Roda, eigenlijk moet je een beetje kerkeraars kunnen, dat niet? Ik zou het wel kunnen, ja, maar het klinkt niet. Dus je geeft ons geen voorproefje daarvan? Nee. Nee? Nee. Waar kennen jullie elkaar eigenlijk van, als ik vragen mag? Als voetballer. Ja, wat het zou het zijn, sinds ik bij Roda speel, denk ik. Ja, wij hebben jou naar Groningen gebracht. Saloniki. Ja. Dus maar je bent eigenlijk als jonge voetballer naar Nederland gekomen? Nee, ik ben geboren in Suriname, Paramaribo. Ja. Ik was 10 maanden, toen zijn we naar Nederland verhuisd, naar Amsterdam. En daar ben ik ook opgegroeid. En daar ben ik ook mijn voetbalcarrière begonnen. Bij Ajax? Nee, als amateur. En ik heb wel wat clubs gehad, waaronder ook zeg maar AZ en Haarlem.
Maar ik ben als prof begonnen bij RKC. Dat is RKC en dan ben je van RKC uit, ben je dan bij Roda terechtgekomen? Ja. Ben je er ergens anders geweest? Nee, van RKC naar Roda. En daar heb ik ook Fons leren kennen. Ja, dat is wel te zien, want die komt gewoon hier achterom mijn schermen hier bij Fons, denk ik. Hè. Oh, je zit af en toe kermis in. Ja, ik ken de weg. Ik heb niet zoveel verstand van voetbal, maar je bent eigenlijk klaar met je voetbalcarrière, als ik het goed begrijp. Ja. En doe je nou nog iets in de voetbalwereld? Ja, ik ben nog steeds werkzaam nu als trainer bij Rode JC. En ja goed, wat Fons al zei, we zijn vorig jaar gedegradeerd. En we zijn dit jaar weer gepromoveerd. Kijk, dat zijn nou de dappere jongens uit het zuiden. En je moet altijd eerst een keer naar beneden, dan kan je ook weer omhoog. Hè? Vallen en opstaan heet dat. Ja. Je kan pas genieten van de pieken als je het dadelijk hebt. Ja, precies. En dan geniet je er dubbel zo lekker van. Ja, Hè? dat doen we ook echt. Ja. Ja, maar ik kan je maar één advies meegeven. Ik ben dus geen voetbaltrainer, maar zorg altijd dat de spelers van jou 1 goal meer maken als de tegenstander. En dan weet ik zeker dat jullie winnen. Ik zie dat de patatten nu verkoken, kameraad. Nee, die moeten goed koken. Moet je die goed koken? Dat is Mocht dat water dan even op passeren? Dat mocht niet. Oh, Dat is, als ik dat doe aan die anderen, dan heb ik toch wat zo ruzie. ja, maar dat is ook niet. Je kunt het zachter zetten, maar ach ja, hoor. Het is allemaal niet zo. Och, kijk eens aan. Och, de eier koken, nou wat is er nog een eier in? Kom allemaal goed, kom allemaal goed. Ik laat dat gewoon gaat koken. En dan is in één keer is alles klaar. First wet. Ik ben de dillen aan het verdelen in die zakjes. Die hebben net het kastje gehaald, de dillen. Ik doe nog een takje peterselie en dan krijg je het smaak en de zalm dadelijk. Hè. Dan doe je Dus dat bak ze als het ware, of dat stoomt ze als het stoom, ware? omdat het vocht niet weg kan. Omdat er daar de aluminium deegdraaien. En dan werd het opgewarmd, kan het vocht niet weg. En omdat Ja. het vocht niet weg kan, blijft de zalm ook lekker sappig. Dus ik heb er nu de zalm in zitten. Ik heb er nu de dillen in zitten, de pijpuitjes, de bladpeterselie. Ik ga er nu nog in doen een scheutje wijn. Dat wil ik niet Oh, daar komt ze op mijn trainen. Ja. Oh, Ik heb meegenomen voor Fons natuurlijk. wat is dit? Dit is de... Dit is de prijs die je krijgt als je de play-offs wint. Ja, dit is dus eigenlijk weer de promotie van dit seizoen. Kijk eens hier. Ja, dat is de promotie van dit seizoen. Ja goed, als je de competitie wint dan... En dit hebben de jongens er mooi aangehangen of hangt dat er al aan dan? Ja, die hingen er niet aan, maar die hebben ze wel mooi eraan gehangen. Leuk. Dat is super, Geweldig. hè? Toch super, hè? Super, ja. Hij heeft van Fons meegenomen om te laten zien, want ja goed, Fons is natuurlijk, Ja. natuurlijk altijd, ja, toch, bij mijn carrière altijd toch wel iemand geweest die een bepaalde rol in heeft gespeeld. Ja. Hoe belangrijk is het eigenlijk dat Limburg weer een eredivisieclub is? Nou ja goed, het is sowieso belangrijk denk ik voor het Nederlands voetbal dat er een club in Limburg Eredivisie speelt, minimaal 1 club. Ja goed, ja, wij zijn toch wel gewend om jarenlang, ik denk 41 jaar, de Eredivisie te spelen. Ja, vorig jaar helaas gedegradeerd. En dat is toch wel denk ik voor de regio, voor de provincie, is het toch wel goed dat we toch weer terug zijn in de Eredivisie. Ja, dan niet alleen terug in de Eredivisie. Ik hoop dadelijk ook bij de bovenste dat we weer naar de Europa Cups kunnen gaan. Want daar was ik toch wel een fan van Roda. Roda heeft toch laten zien wat ze kunnen. Ja, dat klopt. Dat klopt. Stap voor stap. Stap voor stap. We hebben nu weer een goede stap gemaakt in de juiste richting. En ja, goed. Ja, dat we nou eerst wel weer mogen genieten van de plaats waar we thuis horen. En dan kijken we dan aan het einde van de rit waar we dan eindigen. Ik ben er in ieder geval bijzonder trots op dat we weer terug zijn in de Eredivisie als Limburgers. Ja. Wij ook. Jongens, daarboven hou rekening met Limburg. Wij komen eraan. Nou, ik ben ook trots op Regilio dat het bereikt heeft samen met zijn ploeggenoten natuurlijk en zijn Ja, medetrainers. tuurlijk. Maar er is hard voor gewerkt. Hè, Regilio, wij weten dat. Ja. Hoe hard dat jullie allemaal gewerkt hebben en jij ook. En daar ben ik trots op dat jullie dat bereikt hebben, echt. Het zipseltje over die i, zeggen de Duitsers. Hè. Juist. Zonder dat kan je het seizoen niet afsluiten. Maar mag je dan ook op tafel als we gaan eten? Ja, zet die op tafel, want daar is ook bijzonder trots op zijn. Je moet op tafel zetten. Ja. Fons heeft zo de peper erbij gedaan. Dus dit is
Sal de mer, dat is dus heel grof zout, maar dat is ook wel naar zout gebroken. Dat is eerder voor zich. Dat is ook een beetje. Fons, heb je wel een groot stukje voor mij erbij gezet? Want ik ben een zalmliefhebber. Ik heb voor jou een bijzonder groot stukje erbij gezet. En als het moet, hè, dan heb ik vanavond nog iets over wat we rauw kunnen opeten. Oké. Hè? Dus Ja, maar Fons, ik vind dat kalven die allemaal goed en wel, maar ik vind die maar dorstig. ik zal onmiddellijk het drinken. Wat drinken we erbij? Oh nee, wat drinken we vooraf? We hebben toch een mooie rosé, toch? Ja, ja, lekker. Laten we dit eens proberen. Ik doe er toch even een beetje boter bij. Een klein beetje goede boter. Niet veel, voor een klein stukje per bakje, zoiets. Echt voor de vorm. Eitjes. Ja, hoeveel heb je er voor mij? Genoeg. Ja? Genoeg. Oké. Moet er meer dan genoeg? Hoeveel zijn er dit? 12? Dat zijn er 10. 10. Ja, goed. Dat is een doosje. Je wilt dus, nou goed, dus krijg je een doosje mee naar huis. Dus je bent eigenlijk een fan van harde eieren. Ja. Maak je nog geen zorgen, je krijgt genoeg We te hebben eten. nog een flink En op stuk het moment- weggelegd hoor. Ja, hoor. Jawel, jawel. We keken niet zo nauw hoor. Nee, dat komt helemaal goed. Dat is het de Bourgondische van Limburg. Dat is gewoon het Burgondisch. Je moet altijd zorgen dat je genoeg hebt. Want als je uit Limburg gaat vertrekken, dan moet je niet kunnen zeggen, nou dat je dan zegt, die Limburgers, dat is een beetje karig volk, maar honger leed je er nooit. Dat vind ik dan niet erg, snap je? Fons, wat ben je nog weer aan het doen? Ik ben nu die zakjes aan het afsluiten, dat die Luchtdicht erin zijn. doet kan. Hè? Die gaan we dadelijk op het plaatje zetten. Fons, wat is dit voor een ding eigenlijk? Joh? Nou, dat is een plaatje wat je eigenlijk gebruikt in plaats van de barbecue. Dat is minder opruimwerk. Ik zet er dadelijk even die zalmdingetjes op. Net zo lang als ik de asperge kook. Als het water kookt, gooi ik er de asperges in. 7 minuten, dan hebben we die half hard. Ja, Dus niet knapperig, ook niet te zacht, half hard. een 7 beetje, minuten. al dente. En die 7 minuten heb ik precies nodig voor de zalm. En in die 7 minuten hebben we ook precies mijn spinazie gekookt. Dus we hebben alles tegelijkertijd klaar. Ja, de blessure duurt altijd heel langer hè. Blessuretijd, dat duurt toch vaak langer dan 7 minuten of niet? 7 minuten. Bij een belangrijke wedstrijd wel. Tom, heb je zo echt een type gekeken? Ik heb gekeken. Oké. Ja. We hebben gekeken alle twee. De eieren moeten hard. Kijk jongens, dat is zat spul. Fons, is wel behendig erin in dit groot metsje. Dat is wel zat voor het spinazie wat we moeten maken. Die geest Heel bij spinazie, snel. is dat ook koken of zo? Ja. Olaf, heb je dat gezien, jong, wie dat deed? Oh, dat gaat het gebeuren. Gewoon de spinazie in dat ding hier. Ja, dat is er altijd zoveel van nodig om een beetje te krijgen. Hè? Dat is echt zo, dat dikt enorm in. De tijd voor u is al ruim 1 minuut om. Maar dat is wel een gemergel door met de spinazie, is dat zo bekeken? Ja, dat is een beetje, ik ben het erg handig bezig Alle vandaag. crème maken. Ja, beter à la crème, ja. À la crème? Ja, goed, dan wat slagroom in. Ja, Dan ga je sneller. we gaan regie aan het werk zetten. Ja? Ja, het duurt te lang. Ik Hij heb honger. pelt. Heb je honger? Ja, Oh, dat hoor ik graag. die ga ik weer helpen, want ja. Ik heb een eierspellen. Olaf, veel zo over spinazie. Ja? Ben je ook met knoflook een beetje scherp? Ja. Oh, dan komt dat toch niet in de kost aan, maar dat is toch geen viseter, denk ik wel. Zijn de eitjes klaar, regie, joh? Ik ben er klaar, jong. Ja, Oh, maar ze langzaam, zijn wel hè? zacht, hè, Fons? Ze zijn niet hard. Ah, dat is mooi. Zijn niet knokhard, hoor. Nee. Dat is mooi. Dan hebben we de goede smaak te pakken en ik weet zeker dat je het lekker vindt. Regilio, weet je wat er gebeurd is, jongen? Nee. Je moet nog 7 minuten wachten. Hij is vergeten de plaat aan te zetten. God, ja. Hij wou koud de zalm klaarmaken, Fonske. Ik denk, Nel heeft dat gedaan, maar Ik heb trek, Fons. Oh. Ja, ik zal maar niks zeggen. De hele dag niks eten en afwachting. Het is net als Sinterklaas is. Snap je? Ik denk straks om een uurtje of 7, half 8 pak je een cadeautje uit, maar niks. Ik heb me erop verheugd, hè. Ja, wat je ook zegt, je bent er nog nooit met honger weggegaan. Dus dat komt goed. Oké. Alleen iets langzamer. Ja, dat is dan zo. Zo. Dit zijn de, ja, niet hard, maar ja, ja, dit is eigenlijk Ze zijn ertussenin. tussenin. Ja, hij zegt dat ze top zijn. We wachten het af. Wacht en dan.
Ik ga alvast een tafel voor ons met Regilio en ik heb het goed, hè. Dan zijn even de andere gasten arriveren en ik heb het helemaal top. Hé. En ze zetten het gewoon bij ons voor neer, maar het gaat niet om de aardappel, hoop ik, hè. Nee, ja, ook, maar de zalm is natuurlijk... Daar gaat het om, hè. En een lekker hard gekookt eitje, hoop ik. Hé, Fons! Zo, Fons, dat ziet mooi uit, jongen. kijk eens. Zo, alsjeblieft heren. En dat binnen 7 minuten, jongen. Ja, Kan ik het zo pakken? dat kan zich zo pakken. Oké. Het is wel warm. Je kunt er een handdoekje erbij hebben als je wil. Als ik me verbrand, ja, dan kom ik Dat is terug. warm, hè. Ja. Hallo. Regilio. Het is heet. De borden zijn heet. De borden zijn gloeiend. Ja, dat valt wel mee, dat valt wel lang. Fons denkt dat je asbest heen hebt. Zo. Ik denk dat me nog maar één ding rest om eens even te proeven van wat mijn grote vriend die gemaakt heeft. Regilio is nog heel even bezig met een hele hoop ingrediënten erbij te gooien. Nou, Ja. En we hebben nu de zelfgemaakte peper erbij, hè. En dat is echt super spul. Dat is Spaanse peper, Espletta. Zo. Jongens, ik kan nog maar alleen één ding zeggen toe. Het is jammer dat je net samen niet met mij aan die heel grote tafel die zit. Want Fons, dat is een vertreffelijke kok. Ik weet niet wie goed dat er zelf gekoord is, want ik heb hem nog niet nodig gehad. Maar als kok, number one. Nou ja, dat weet ik niet dat hij niet nodig gehad heeft, maar dat heeft gebroken. Maar heb je hier ook een speciaal gerecht? En je denkt, hé, ik wil tonnen nodig om naar mij toe te komen. Nodig dan de vriendin of de vriend of wem dan nou goed. Ik zorg dat de spullen doorkomen. Bel me heel even op, geef me het krijg door en ik kom hier langs. Nou, heel mooi. Is dat lekker? Eet smakelijk. Hier ook wel. Wat drinken we erbij? Ja, een mooi eitje moet, hè. En je gaat ontdekken dat een zacht eitje ook goed kan zijn. Ja? Nou, ik vermoed dat het hard is, hoor. Laat eens kijken. Ik heb nog een kleinigheid voor je. Wat is dat dan? Dat is leuk. Een cadeautje. Oké. Ach, kijk hier zeg. Geweldig. Het shirt met nummer 29 van Cecilia van Regino. Ja. Leuk. Dus Regino is een van de spelers die Fonds begeleidt. die wij begeleiden. En heeft dit jaar voor het eerst een paar keer in het Rode 1 gestaan. Ja. En En dit is een shirt wat wij aan hadden zeg maar, tijdens de play-offs. Samen naar boven. ja, Hier, samen terug naar boven. Geef het een mooi plaatje. doe ik zeker. En Dankjewel. hey, bedankt Groetjes, nogmaals. En ik zie je, we nogmaals. hebben contact. Groetjes. Yes. Bye bye. Hoi, hoi.